Ja, dat is een geluidsmeetpunt. Deze zit het voor de informatie van de bewoners. En daar zit een hele grote bal op. Dat is om onder alle omstandigheden goed functioneren. Het is echt een klasse in je microfoon, de duurste die er is. Hoe blij ben je mee? Hartstikke blij. Het is echt voor u een belangrijke mijlpaal. We hebben hier gaan zien hier onwerken. Te jaren met de gemeente, provincie en defensie. En dat is nou klaar. We zijn er hartstikke blij mee. De omwenners zijn vooral blij dat het nieuwe systeem werkt voordat de F-35 naar de vliegbasis in Ljouwert komt. Wordt er haast te volle lood produceren, dan zocht de commandant de streng op ta. Ja, als er geen goed excuus is, zoals vogels of iets dergelijks waarvoor ze moeten uitwijken, ja, dan mogen ze de volgende dag niet vliegen. En doen ze het vaker, dan kunnen ze een tijdje thuis blijven. Je zit er bovenop. Ja, absoluut. Nee, maar wij willen ook voor de veiligheid, maar ook voor de omgeving zitten we daar bovenop. Mensen kunnen op een website de loedsmeetings volgen. De naam van de website is likwijls net zo pakkend. Daar laat ik graag aan experts over, maar ik zou zeggen, deze naam zou ik niet doen. Want die onthoudt helemaal niemand. Ik zou iets heel eenvoudigs doen. Ja, dat is een hele ingewikkelde naam. Dus daar komt een volle betere naam. Een makkelijke, gebruiksvriendelijke naam. Want dit is te moeilijk. Wij zetten hem wel op de Marsum website. Marsum.info. Daar komt hij straks op te staan.